Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 30 juni. Nou, we treffen het. Ze zijn niet ver weg. Een dringende oproep van de Zeeuwse Schapenhoudersvereniging. Houd je schapen in de gaten. De afgelopen weken werden er op Tolen, Schouwen-Duiveland en Noord-Beveland namelijk een hoop gestolen. Bij Helma is het nog niet raak en ze hoopt dat het zo blijft. Ja, dat is voor ons gewoon verschrikkelijk. Maar je houdt van je dieren, anders hou je geen dieren. In Bruinisse zijn er laatst nog 8 rammen gestolen. En die halen ze gewoon alle 8 weg. Ja, dan zijn ze weg. Ja, wie is ze? Ja, dat is een heel groot vraagteken. Dat weten we niet. Politie Zeeland zegt dat het moeilijk is om de daders te vinden. Ze doen vaak geen onderzoek vanwege een gebrek aan getuigen en camerabeelden. Maar Helma daarentegen, die heeft wel een vermoeden. Meestal deze tijd van het jaar, dat is in heel Nederland algemeen bekend, dan is het offerfeest. Aan het eind van de Ramadan, dan die mensen die willen een schaap slachten en dat verdelen ze onder hun familie of onder mensen die het minder hebben. Maar liever gewoon kom naar ons en praat erover. Alert blijven is dus de boodschap. Want veel meer valt hier niet tegen te doen. Nee, ik hoop nog dat de mensen hier in de omgeving goed opletten. En dat denk ik ook wel. Dit geluid hoort Ruud Verschuur zodra er een scholier aanbelt. Zijn huis in Grijpskerken is een veilig honk voor scholieren. Veilig honk is voor de schoolgaande kinderen die dus op de fiets richting Middelburg gaan. Als ze pech hebben of een andere calamiteit, ja, dan mogen ze hier aankloppen en dan worden ze geholpen. Op Walcheren zijn 11 veilige honken die op de route van en naar de middelbare scholen liggen. Ze zijn te herkennen aan deze bordjes. Welzijn Veren is bijna 10 jaar geleden gestart met het initiatief. Het is wel gewoon een veilige gedachte, hè? Ook voor ouders, dat ze weten dat de kinderen wel ergens terecht kunnen als ze zelf niet bereikbaar zijn. Als er bijvoorbeeld heel slecht weer is, als ze materiaalpech hebben zoals een lekke band, als er pesterijen zijn onderweg. Dan zijn de veilige honken er. En daar wordt dankbaar gebruik van gemaakt. Bij Ruud is de bel van zijn veilige honk al verschillende keren afgegaan. Al 1 keer een meisje wat helemaal onwel werd en die is bij ons gekomen. En toen heeft ze dus de vader of de moeder kunnen bellen en die heeft erop gehaald. En 's avonds de fiets opgehaald. En een keertje met een gruwelijke sneeuwbui dat er een niet verder dorst naar richting Middelburg. En die heeft hier de fiets neergezet. Ja, en die is opgehaald door een van de ouders. En 's avonds hebben ze de fiets erop gehaald. Welzijn Veren flyert deze maand om aanstaande brugklassers te laten weten dat de veilige honken er volgend jaar ook voor hen zijn. Volle dagen met heel veel zon, heel veel lol voor mensen en natuurlijk heel veel muziek. Dat was Constant at Sea 2024. De 17e editie met heel veel enthousiaste mensen. Geweldig hier, hè? Natuurlijk. Zand, zee, muziek, vrienden, geluk. Kan je ons niet maken. De mensen gezellig, lekker aan het strand, iedereen aan het genieten, lekker relaxed gewoon. Leuk. Na 3 dagen vol met zon was er vanavond heel even paniek omdat er een flinke regenbui dreigde. Die viel uiteindelijk hartstikke mee. En zo komt er met het optreden van Bruf traditioneel gezien een einde aan deze versie van Constant at Sea 2024. En volgend jaar is het ongetwijfeld weer feest hier op de Brouwersdam. Yes, come on. Push jezelf. Alles geven. Is het nog vol te houden? Bijna. Eigenlijk niet. Wat weegt die bal? 9 kilo. Ik doe het altijd om altijd alles te geven. En als ik een momentje heb, ga ik altijd. En zo denken meer mensen over Hyrox, de nieuwste fitnesshype overgewaaid uit Duitsland die de wereld aan het veroveren is. Hyrox is eigenlijk een fitnesscompetitie waarbij je 8 keer een kilometer hard loopt en 8 verschillende onderdelen eigenlijk altijd in een vaste volgorde uitvoert. Waarbij je ongeveer 1,5 uur over zo'n hele race doet. En daarbij heb je dan verschillende niveaus en verschillende divisies.
Maar het is wel een hele zware conditionele fitnessrace eigenlijk. Oefeningen als burpees en uitvalspassen zie je ook bij andere sporten. Toch is het niet te vergelijken met bijvoorbeeld CrossFit. Hyrox die combineert dat dan op zo'n manier, zeg maar, en met dat lopen tussendoor. Dat echt heel intensief is en je gewoon echt helemaal stuk gaat. In de eerste keren denk je, dit ga ik nooit meer doen, ik ga me niet meer inschrijven. Maar als je steeds vaker komt, des te sneller het herstel gaat en des te meer je wilt. Ook als je beginner bent, kun je gewoon op je eigen niveau hier makkelijk instappen. Ja, echt leuk hoor. Het volgende Hyrox event in Nederland is in oktober. Hebben de liefhebbers alvast iets om naar uit te kijken. De zon had vandaag niet veel moeite met de bewolking en prikte er vaak doorheen. In de loop van de middag nam de bewolking uit het westen toe en naderden er buien. Vanavond trekken er dus buien over de provincie. En in de late avond dan wordt het droog en koelt het af naar 14 graden aan de kust tot zo'n 12 graden in het binnenland, met een zwakke westenwind. Vanaf morgen zitten we in de polaire lucht. Lucht die uit het koelere noorden komt en dat gaan we terugzien in de temperatuur van slechts 18 graden. Morgen is het verder wederom wisselend bewolkt met geïsoleerd een lichte regenbui en een matige westenwind. Dan de vooruitzichten. We blijven voorlopig in de koelere luchtsoort zitten met temperaturen van 18 graden, wat een stuk lager is dan normaal voor de tijd van het jaar. Op woensdag lijkt de maximumtemperatuur zelfs op de meeste plekken op 16 graden te blijven steken. Verder is het de komende week flink wisselvallig. De zomer, die lijkt deze week dus nog niet terug te komen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.